إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Beste mensen, zoals jullie hebben vernomen, is het Daura staat in het teken van rechten. We hebben rechten en we hebben plichten. En de rechten die we hebben, dat zijn tevens plichten voor anderen. En de plichten voor anderen zijn rechten tegenover anderen. En uiteraard, de allerbelangrijkste recht, dat is het recht van Allah Ta'ala. Dat is de plicht die wij hebben tegenover Allah Ta'ala. Allah Ta'ala heeft ons geschapen. En hij heeft ons al-aql gegeven. En ook heeft ons op al-fitra geschapen. En hij heeft ons al-aql gegeven. Waarmee we denken. En hij heeft ook ons een tong gegeven. En sema, horen. En ogen, we zien. En ook alle andere organen. En hij heeft ons gemaakt op de allermooiste en beste vorm. En hij heeft deze schepping die wij zien geschapen en dienstbaar gemaakt voor ons. Dat ervaren wij ook zo. Niet alleen moslims ervaren dat en erkennen dat. Maar ook niet moslims ervaren dat de hele schepping voor hen is gemaakt. En we zien ook dat de mensheid steeds verder komt. Steeds verder komt met eigenlijk zeg maar gebruik maken van de vruchten en de gunsten die deze schepping bidt. Ongetwijfeld iemand met een verstand, een gezond verstand en ook een gezonde fitra die zoekt automatisch naar de schepper. Automatisch. Middels zijn gezonde fitra en verstand weet hij dat er een schepper moet zijn. En hij stelt zich ook vragen over het bestaan, over het doel ervan en over vooral zijn eigen doel van het bestaan. Ieder verstandige mens en verstandige djinn doet dat. En uiteraard, we weten dat ieder mens geschapen is volgens de fitra. Als je een klein kind gewoon zegt, waar is Allah? Automatisch zegt hij, boven. Automatisch, dat is de fitra. Niet is aangepast. En ook als je tegen een klein kind, als je een euro legt op een tafel. En een klein kind, jij geeft hem een euro en legt hem op tafel. En vervolgens haal je die euro weg. Wat zegt hij dan? Ja, wie heeft die gepakt? Waar is hij gebleven? Want hij kan niet zomaar verdwenen zijn.
Dat is die fitra. Dus deze schepping kan niet zomaar ontstaan zijn. En zodoende stellen mensen met gezond verstand, een gezonde fitra, de vraag: nou, waarvoor zijn wij eigenlijk geschapen? En de schepper die heeft ons geschapen, dat erkennen we. Nou, en hij heeft ons uiteraard uit het niets geschapen en voorzien van alles wat we nodig hebben, gunsten gegeven. Zijn gunsten zijn ontelbaar, zijn niet op te sommen. En natuurlijk vraag je wel af, is dat dan zomaar gedaan? Past dat bij de schepper van deze enorme, zeer geordend universum, van dat enorm zeer geordend universum? Het antwoord is nee. Daarom vraagt hij natuurlijk ook zich af, waarvoor zijn we dan geschapen? En wie ben ik? Ben ik gewoon materie? Ja, zoals eigenlijk de visie van voornamelijk, dus de visie in het Westen. Ben ik alleen geest? Zoals de visie in het Oosten. Hè? Dan praat ik over India enzovoort. Of ben ik een combinatie van beide? Zoals de visie van de islam. Zoals die ons leert. En dat de werkelijkheid niet alleen maar materie is, maar ook niet alleen geest, maar een combinatie daarvan. Maar hij, belangrijker dan dat, is van wat is mijn doel in het bestaan? Nou, en als je dat eigenlijk, als je die vraag stelt, dan kom je natuurlijk op het recht van de schepper tegenover de schepping. Wat is het recht van mijn schepper tegenover mij? Waarom heeft hij mij geschapen? Waarom ben ik er? Waarom heeft Allah Ta'ala mij in zo'n allermooiste vorm gemaakt? Ja, hij heeft mij van uit het niets, dan een druppel, en dan, nou ja, wat je natuurlijk wil weten, en vervolgens voorzien van alles. Waarvoor? Waarom? Is het dan niet zo dat we de schepper moeten danken? Ja, de vraag is natuurlijk, als je verstand nog werkt, het antwoord is ja. Natuurlijk wil je ook deze gunstgever, Allah Ta'ala al-Mun'im, je wilt hem bedanken. Maar hoe? Nou, en hoe wij hem gaan bedanken, ja, dat heeft hij ons kenbaar gemaakt, heeft het duidelijk gemaakt via zijn boodschappers en via de openbaring. En hij heeft ons ook duidelijk gemaakt wat zijn recht is tegenover ons en wat dus ons plicht is tegenover hem. Dus als je die vraag stelt, nou, het antwoord vind je natuurlijk in heel duidelijk en helder ook, zonder enige poespas of twijfel, nee, direct, helder. Je vindt het in een van de meest authentieke hadiths, overleveringen, die zijn overgeleverd, die verschillende geleerden hebben overgeleverd, zoals de Sheikh Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi en anderen. Zeer authentiek, waarin duidelijk wordt aangegeven wat al-haq van Allah Ta'ala is. En dat vinden we in de volgende hadith op gezag van Mu'ad ibn Jabal radiyallahu anhu, qaal bayna ana radifu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laysa bayni wa baynahu illa akhiratur rahli. فقال يا معاذ بن جبل قلت لبيك رسول الله وسعديك ثم صار ساعة ثم قال يا معاذ قلت لبيك رسول الله وسعديك ثم صار ساعة ثم قال يا معاذ قلت لبيك رسول الله وسعديك قال هل تدري ما حق الله على عباده قلت الله ورسوله أعلم
قال حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ثم صار ساعة ثم قال يا معاذ بن جبل قلت لبيك رسول الله وسعديك، فقال هل تدري ما حق العباد على الله إذا فعلوه؟ قلت والله ورسوله أعلم. قال حق العباد على الله ألا يعذبهم. Ik zal eerst deze hadith vertalen en daarna in gedeelte verdelen en uiteraard afhankelijk van de tijd die ik heb, zal ik gewoon deel voor deel beknopt uitleggen inshallah. Mu'adh ibn Jabal, op de eerste plaats Mu'adh ibn Jabal is een bekende sahabi radiyallahu ta'ala anhu arda. Hij werd moslim toen hij 18 jaar was. Bij wat men noemt, trouwens weer, Rasul sallam, Aqab al-Thaniya, dus Ansar. Toen werd hij moslim. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu was een van de beste sahaba. Van wie Rasul sallallahu alaihi wasallam heeft gehouden. Hij heeft het ook. En hij heeft dat aan hem medegedeeld. Hij zei, ja Mu'adh, wallahi inni la'uhibbuk. Wallahi inni la'uhibbuk. Mu'adh ibn Jabal, radiyallahu ta'ala anhu, hij stierf jong. Sommige riwayas zeggen dat hij stierf op 35-jarige leeftijd. Anderen zeggen 38, sommigen zelfs 30. Hoe dan ook, tussen 30 en 40 jaar. Hij stierf jong. Maar hij was wel degene met de meeste kennis van al-halal en haram. En diegene, een van de weinige sahaba, die bij de sterfte van al-Rasool, sallallahu alaihi wasallam, al-Qur'an helemaal uit het hoofde kende. Al-Rasool, sallallahu alaihi wasallam, zei tegen over hem, Mu'adh ibn Jabal, a'lamu an-nasi bil-halal wal-haram. Min ummati. Dat betekent Mu'adh ibn Jabal van mijn umma, dus van mijn volgelingen, is degene met de meeste kennis van halal en haram. En je ziet wel, zo'n korte tijd, wat dus duidelijk maakt dat hij, radiyallahu ta'ala aan, dat hij gewoon werkelijk bezig was met kennis vergaren. En daar ook handelen. Hele korte tijd. Was hij degene met de meeste kennis van onder de sahaba van al halal al haram. En hij is ook degene die zei, ja, het is waarbij om gaat in dit leven, zegt hij. Ja, het zeg maar zitten bij geleerden, die drukte. En vaste overdag en 's nachts bidden. Dat is wat mij hier houdt in het leven. Meer niet. Radiyallahu ta'ala anhu warda. Dus echt een voorbeeld voor ons. Echt een voorbeeld voor ons. Deze man, Mu'adh ibn Jabal. Jabal is een berg. Hij was ook een berg. Ism ala musamma. Hij was een berg in kennis. Een berg in standvastigheid. Een berg in alles. Radiyallahu ta'ala anhu warda. Hij zegt, ik zat achter al-Rasool sallallahu alayhi wa sallam. En in een ander versie van het hadith staat zelfs dat hij achter al-Rasool sallallahu alayhi wa sallam zat op een atan. En wat is een atan? Dat is een vrouwelijke ezel, dus een ezelin. En tussen mij en al-Rasool sallallahu alayhi wa sallam was niets meer dan de achterste van de zadel. Mu'akhirat al-rahm. Ja, dat is het achterste, dus het achterstuk van het zadel. Toen zei al-Rasool sallallahu alaihi wasallam, ja Mu'adh ibn Jabal. Hij riep hem bij zijn naam. Al-Rasool sallallahu alaihi wasallam, die Mu'adh roept bij zijn naam. Dat is natuurlijk iets zeer aangenaams.
Mu'adh radiyallahu ta'ala anhu zei: labbayka wa sa'dayka ya Rasulullah. Wat betekent: ik geef gehoor aan uw oproep en ik sta tot uw dienst om u gelukkig te maken. Labbayka Allahum wa sa'dayka. Al Rasul sallallahu alaihi wasallam zweeg en ging verder. Na een tijdje zei al Rasul sallallahu alaihi wasallam opnieuw: ja Mu'ad, o Mu'ad ibn Jabal. En toen zei Mu'ad weer: labbayka wa sa'dayka ya Rasulullah. Al Rasul sallallahu alaihi wasallam zweeg weer en ging weer verder. En na een tijdje zei hij weer: ja Mu'ad ibn Jabal. En Mu'adh radiyallahu anhu zei: labbayka wa sa'dayka ya Rasulullah. Toen zei de Rasul sallallahu alayhi wa sallam: atadri ma haqqullahi ala al-ibad. Weet u wat het recht van Allah ta'ala is tegenover al-ibad? En al-ibad, dat zijn u en ik. Het zijn mensen en jin en alle andere schepsels. Maar andere schepsels aanbieden Allah ta'ala vanzelf sprekend. Want alles aanbiedt Allah ta'ala. Maar we begrijpen natuurlijk niet hun aanbidding. Maar de Koran maakt duidelijk dat alles wat dat de hemelen en alles wat ertussen is, aanbiedt Allah ta'ala. Ze zijn zo geschapen. Ze hebben daarin ook geen keuze. Degene die de keuze hebben, dat zijn de twee, al-thaqala, al-ins en al-jin. Zij hebben de keuze en zij worden ook geprezen als ze goed kiezen vanwege de keuzevrijheid. En misprezen onderaf ook vanwege die keuzevrijheid. Want zij hebben de keuze. En toen zei, daarna ging Rasool verder. Toen zei hij: ja Mu'adh ibn Jabal, atadri ma haqqu al-ibadi ala Allah. Weet u wat het recht van al-ibad tegenover Allah is? Als zij hun recht vervullen, toen zei Mu'adh radiyallahu ta'ala: Allahu wa rasuluhu a'lam. Al-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zei: haqq al-ibadi ala Allah an la yu'adhibahum. وفي بعض الروايات أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. Dus het recht van de ibad tegenover Allah ta'ala is dat hij, wanneer ze dat doen, wanneer zij het recht van Allah ta'ala vervullen, dat hij hen niet zal straffen. Dan laten we, beste broeders en zusters, beste mensen, deze hadith in delen gaan behandelen. Eerste deel, de woorden van Mu'adh: bijna ana radifu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Hij zei: ik zat achter al-Rasool sallallahu alayhi wa sallam. Hier zie je tawadu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Je ziet hier hoe bescheiden Rasool sallallahu alayhi wa sallam was. Wat we weten allemaal, hij was natuurlijk de leider van de islamitische staat. En we weten ook dat hij de beste mens is. En we weten ook wat zijn positie is in het islamas. En we weten dat hij zelfs dat een aantal shafa'a vormen alleen voor hem zijn. Ja, zoals al-Maqam al-Mahmoud. Dat weten we. En toch zien we hem gewoon op een ezel. En zelfs zo'n jongeman achter zich hebbend. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Vergelijk al-Rasool sallallahu alayhi wa sallam met de machthebbers in deze tijd. Uiteraard, er is geen vergelijking. Kun je niet vergelijken. Al-Rasool had
had geen bewakers, geen bodyguards, was ook niet nodig. Waarom? Want Allah Ta'ala heeft aan hem geopenbaard: Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al, fama balaghta risalata. Wallahu ya'simuka minan nas. Ya ayyuhar rasul, o boodschapper, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Draag over wat van u hier naar u is neergedaald, is geopenbaard. Als u het niet doet, dan heeft u zijn boodschappen niet overgedragen. Wallahu ya'simuka minan nas. En Allah beschermt jou, beschermt u tegen mensen. Voor de openbaring van dat vers had al-Rasul al-Salam bewakers voor zijn deur. Na de openbaring van dat vers stuurde hij ze naar huis. Allah Ta'ala heeft de bescherming van zijn profeet op zich genomen, subhanahu wa ta'ala, om zijn boodschap over te dragen. Volledig, compleet. En hij heeft hem niet tot zich genomen tot hij de boodschap helemaal had voltooid. En zoals we weten uit de Koran, qala ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. En tussen Mu'ad en al-Rasul sallam was niets anders nogmaals dan het laatste stuk van zaden. Dus hij zat dichtbij. Dat betekent dat hij goed hoorde wat al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam zei. Toen zei hij: Ja, Mu'ad ibn Jabal. En Mu'ad antwoordde: Labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Ik heb uitgelegd wat labbaika betekent. Het is gewoon gehoor geven. Als iemand tegen een broeder zegt, ook broeder, fulan, en dan zegt hij tegen mij, als ik broeder roep, dan zegt hij labbaika, betekent gewoon, ik geef gehoor. En als hij zegt wa sa'daika, betekent ik sta tot uw dienst om u gelukkig te maken. Vraag en ik zal uitvoeren, uiteraard naar vermogen. Qala ya Mu'ad ibn Jabal ila akhirah. Yani de betekenis van sa'a in Arabisch betekent niet zoals de meesten denken een uur. Want tegenwoordig noemen we sa'a in ons jargon, sa'a is een uur. Maar de betekenis van sa'a in hadith is niet een uur, maar een poosje. De vraag is natuurlijk wel, waarom riep hij hem drie keer? En na iedere keer zweeg hij weer. En daarna roept hij hem weer. Waarom? Nou, het antwoord is simpel. Dat noemen wij usloob tashwiq. Usloob tashwiq. Ja, dat is wanneer je dat soort stijl of methode volgt. Ja, dan wil je dat degene, de toehoorder, ja, je voert hem naar een, geleidelijk aan naar een bepaald climax. Van nu wacht hij dat, wacht hij vurig op de komst van datgene wat er zal komen. En kan ook niet anders, dat is natuurlijk de usloob van de Nabi sallallahu alayhi wa sallam, maar het kan ook niet anders gezien wat. Ja, alhamdulillah. Gezien wat er zou komen. Want wat er zou komen, dat is alles. Waarvoor de schepping is geschapen. En dat is alles waarvoor Allah Ta'ala ons geschapen heeft. En ook, als we dat niet zouden doen, nou, dan zou hij geen aandacht aan ons schenken. Zo belangrijk is dat. En je ziet ook, eerst roepen, dan zwijgen. Vervolgens verder lopen, en dan roepen weer, en dan zwijgen. En dan, om aan te geven van, je wordt wakker. Mu'ad radiallahu ta'ala was wakker, maar om aan te geven van, hij wordt steeds, hij voert hem naar echt
He, om nu, nou, kom nou met wat u wilt vertellen. Zo belangrijk natuurlijk. En dat is ook een van de belangrijke onderwijsmethoden om aandacht van leerlingen te vestigen op datgene wat, wat je eigenlijk wil onderwijzen. En Rasulullah sallam was natuurlijk de beste onderwijzer. Zoals hij heeft gezegd, innama bu'ithtu mu'allima, innama bu'ithtu li'utammima makarim al-akhlaq. Ik ben gezonden als onderwijzer, ik ben gezonden als rahma, ik ben gezonden als met al het beste karakter, hoog karakter, eigenschappen, noem maar op. En toen zei hij, ja, weet u wat het recht van Allah ta'ala is tegenover zijn al-ibad? Uiteraard, zoals ik al heb aangegeven, Allah ta'ala heeft ons geschapen. En we waren niets, uit het niets. Dus hij heeft ons het bestaan gegeven. Dat is al voldoende om Allah ta'ala dankbaar te zijn. Je bestaat. Allah ta'ala heeft je uit het niets, als het ware uit de wereld van het niets, de doden, het niets. Je bestaat nu. En je hebt de eeuwigheid. Want als je eenmaal bestaat, dan ben je ook eeuwig. De ziel sterft niet. Heeft wel een begin. En dat is ook een verschil met Allah ta'ala. Want Allah ta'ala heeft geen begin en geen einde. Maar de ziel heeft wel een begin, maar geen einde. Alleen hij doorloopt fasen met het lichaam. Maar de ziel is onsterfelijk. Dus je hebt de eeuwigheid gekregen. Dat is voldoende om Allah ta'ala dankbaar te zijn. Maar ja, als je fitra vervuild is, en je weet niet waarom je er bent, wat het doel van je bestaan is, als je dat niet weet, en je bent beïnvloed door allerlei filosofen, of het nou moslims zijn of niet moslims, door allerlei filosofen, en filosofen is je gedachtegoed, ja, dan ga je natuurlijk wel, dan ben je taaih. In het beste geval ben je, twijfel je nog, en in het beste geval ben je weg. En dan ga je natuurlijk zelfs je ouders berispen. Maar ja, waarom hebben jullie mij geschapen gemaakt? Je krijgt vaak van sommigen, als ze vooral worden aangesproken op hun verantwoordelijkheid, op hun gedrag enzovoort, en dan hoor je gewoon tegen hun ouders zeggen, ja, waarom hebben jullie mij geschapen? Waarom hebben jullie mij gemaakt? Terwijl hij dankbaar moet zijn dat hij bestaat. Ja, Abdullah, je bestaat. Je bent er. Allah ta'ala heeft jou uitgekozen. Uit de doden. Gehaald naar de wereld van de levenden. En ook, hij heeft ons voorzien van alles wat we nodig hebben. En hij heeft ons geleid. Hij heeft niet aan ons lot achtergelaten. Nee, hij heeft boodschappers gezonden. Met duidelijke boodschap. En waarin hij ook duidelijk heeft gemaakt wat de leiding is. En wat de dwalingen zijn. Hij heeft ons talrijk gunsten, ontelbaar gunsten gegeven. Hij heeft ons geschapen om ons gelukkig te maken. Daarvoor heeft hij ons geschapen. En ook, hij heeft ons geschapen voor Jannah. Een Jannah waarvan de breedte zo lang is als de afstand tussen de hemel en aarde. En hoe groot de Jannah is, dat weet alleen Allah ta'ala. Inda sidrat al-muntaha, kemmel. Inda jannatul ma'wa. Boven. Inda sidratil muntaha. Weet jullie wat sidratil muntaha is? Ja, dat is letterlijk lotusbloem. Ja, dat zegt niks. Ja. Het zijn gewoon namen natuurlijk.
Maar de werkelijkheid ervan. En toen Ar-Rasool sallam Sidrat al-Muntaha heeft omschreven. Ja, het is onvoorstelbaar. Maar het is wel de boom waar... Volgens de hemel. Hoe? Volgens de hemel. Fatah Allahu alaik. Amen. Dus die Sidrat al-Muntaha tot daar verder gaat, daar is het einde. Ook Jibril alayhi salam, toen hij daar aankwam met de Rasool sallam tijdens de hemelreis, en toen hij daar aankwam, toen gaf hij een sein aan Rasool sallam, een teken van: u gaat verder. Jibril stopte daar. Rasool sallam keek hem aan, hij zei: dat is mijn grens. Jibril alayhi salam is de beste engel. Dat is zijn grens. En daar is Jannat al-Ma'wa. Mogen Allah ta'ala ons van Jannah maken. Nou, Allah ta'ala, die dat gedaan heeft, heeft hij dan geen recht op ons? Heeft hij dan geen recht op ons? Is de vraag. Het antwoord is natuurlijk: naam. Hij heeft zeker recht op ons. Maar de meeste onder de taqalijn, onder de djinns en de mensen, weten dat recht niet. Of ze ontkennen het recht. Ze verloochenen. Daarom zegt Allah ta'ala: laqad haqqa al-qawlu minni la'amla'anna jahannama min al-jinnati wal-nasi ajma'in. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu 'adhab al-khuldi bima kuntum ta'malun. Dat is de werkelijkheid. De werkelijkheid is dat de meeste dat recht verloochenen, ontkennen. En degenen die geloven, zoals Allah ta'ala zegt: wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Degenen die geloven in de schepper, maar zij en bidden hem niet alleen. Ze geloven wel in de schepper, maar wat zou betekenen dat ze hem alleen dan moeten aanbidden? Want dat is een recht, maar dat doen ze niet. Ze aanbidden anderen naast hem of met hem. كما قال تعالى: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. De meeste mensen, zegt Allah Ta'ala tegen zijn profeet: de meeste mensen, wat u ook doet, hoe goed u uw best ook doet, ze zullen niet geloven. En we weten natuurlijk uit Sira dat er veel mensen gewoon de waarheid kenden, maar gewoon verloochenden vanwege belangen van het nabijleven, rijkdom, aanzien, positie, hè? Hoogmoed en noem maar op. Mu'adh radiyallahu ta'ala anhu, toen hij de vraag kreeg van Rasool sallam, zei hij: Allah wa rasooluhu a'lam. Allah en zijn profeet weten het. Onzur ila hadha al-adab. Beschouw het fatsoen, het gedrag. Hoogstaand karakter. Allahu wa rasooluhu a'lam. Ja, tegenwoordig, vanwege ook de onwetendheid die heerst natuurlijk, veel mensen, als ze een beetje kennis hebben vergaard, ja, dan beginnen ze al met grote zaken. En ze beginnen al dan ulama tegen te werken. En te beweren dat ze, nou, dat ze wetenschappelijk bezig zijn. En zoeken naar shubuhat enzovoort. Kijk naar manhaj al-Sahaba. En Nabi Zawzam zegt: al-ulama warathatu al-anbiya. Allah Ta'ala zegt: fas'aluhu al-dhikri kuntum la ta'lamun al-ulama. Is'aluhu kuntum la ta'lamun. Al-ulama warathatu al-anbiya. Uiteraard, de ulema zijn niet feilloos, zoals Ar-Rasool. Maar
Maar hun fouten vergeleken met correctheid, ja, het valt in het niets. Dus ga niet zoeken naar hun fouten. Ga niet zoeken naar hun fouten. Omdat, ja, omdat ze waarschijnlijk uitspraken hebben gedaan die tegen je begeerte zijn. Vervolgens ga je hun fouten zoeken. En vervolgens, nou ja, in het openbaar. Dat weten we wel. Want niemand is feilloos behalve Ar-Rasul. En van deze ummah, niemand is feilloos behalve Ar-Rasul, zou zeggen. Maar ga je niet boven ulama stellen en ulama tegenwerken. Ja, dan heb ik het echt over studenten en zo, want als we het hebben over anderen, ja, dan je hoort natuurlijk van raarste dingen. Zoals wat jullie waarschijnlijk ook kennen, Tawfiq Dibi, die uiteindelijk kwam met de final fatwa. De final fatwa. Ja, wat is dan de final fatwa? Ja, je moet geen geleerde vragen. Iedereen moet zelf, maar... Subhanallah. Jahl, onwetendheid. Hou je bezig met datgene waar je goed bent. Laat datgene waarvan je geen kaas hebt gegeten en de kenners over. Als we iets willen weten over kaas, bij wie moeten we zijn? Bij? Wat zegt u? Bij de Hollanders. Zeg het gewoon. Bij de Hollanders. Gouda. Ja, dus dan gaan we niet naar Burkina Faso zoeken. Nee, zo is dat gewoon. Maar dat geldt voor alles. Als we iets willen weten over de dien, nou, dan moeten we dus naar de geleerde van de dien. Zo is dat. Adab is echt hoogstaand karakter van de sahaba. Radiyallahu ta'ala anhu wa arba'am. En dan komt het antwoord, lijkt heel simpel. Haqqullahi ala ibadih. Haqqullahi ala ibadih. Qal, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haqqullahi ala ibadih. An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Subhanallah. Heel weinig woorden. Heel weinig woorden. Dat is wel. Dat is de hele dien. Dat is het doel. Dat is de reden waarom de schepping is geschapen. Het doel waarvoor alles is geschapen. En dat is waar het om gaat. En als er niemand meer is die overblijft, die la ilaha illallah, la ilaha illallah zegt, dan houdt het op. Dan wordt het boek omgevouwd, klaar. Dan is het gedaan. Subhanallah. Kalima wahida. Maar Rasool sallam, zoals in de hadith staat, قال أوتيت جوامع الكلم أوتيت جوامع الكلم weinig woorden over deze woorden zoals jullie weten zijn er boekdelen geschreven het zijn wel weinig woorden maar de inhoud ervan is groot قال تعالى وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون هداك وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون wat betekent ik heb de jin en de mensen slechts geschapen om mij alleen te aanbidden اذن يا عبد الله يا عبد الله حق الله عليك het recht van Allah تعالى tegenover je u bent geschapen. Het doel van het bestaan is om Allah Ta'ala te aanbidden. En wat is dan al-ibadah? Al-ibadah, dat is dat je totaal onderwerpt aan Allah Ta'ala met liefde. Met liefde. En dat je dus zijn geboden uitvoert. Zijn verboden vermijdt. Zijn regels volgt. Dat je van hem houdt. Dat je ook uitgeeft. Omwille van Allah Ta'ala. Om tevredenheid van Allah Ta'ala te verkrijgen. En dat je van hem en zijn boodschapper
meer houdt dan van wie ook. Want dan pas heb je de zoetigheid van La ilaha illallah geproefd. Zoals een Nabi sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman. Deze drie eigenschappen, degene die ze heeft, zal daarmee de zoetigheid van het geloof vinden, proeven. Eerst is en yakun Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwa. Dat hij van Allah ta'ala en zijn boodschapper houdt meer dan van wie dan ook. Al hadith. Dat is het recht van Allah ta'ala tegenover zijn ibad. Dus dat we hem alleen aanbidden. Dat betekent dat je leven moet gaan overeenkomstig de wil van Allah ta'ala. Jouw woorden, jouw daden, jouw bewegingen, jouw voedsel, jouw drank en alles wat je doet, dat moet je doen omwille van Allah ta'ala. Je geeft omwille van Allah ta'ala. Je onthoudt omwille van Allah ta'ala. Je houdt omwille van Allah ta'ala. Je bent tevreden omwille van Allah ta'ala. Je wordt boos omwille van Allah ta'ala. Je houdt verbanden, stand omwille van Allah ta'ala. Je verbreekt ze omwille van Allah ta'ala. Dat is het tawhid. Dat is de betekenis van La ilaha illallah. Haqqullahi ala ibadah. Dus als u gelooft, ja Abdallah, u gelooft in Allah ta'ala, zeker, het geen twijfel. En inshallah, uw geloof is compleet, is volledig. U gelooft in Allah ta'ala, dat hij de schepper is. U gelooft in hem, dat hij de opvoeder is. Dat hij de bestuurder is. Dat hij de bezitter is. Je kent zijn namen. Dat is een schone naam. Je kent zijn eigenschappen. En je bent er zeker van dat de Koran zijn woord is. En ook dat deze Nabi Mohammed bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam zijn boodschapper is. Ja. Dan moet eigenlijk je hele leven ingekaderd zijn in twee dingen, of door twee dingen. Namelijk kennis vergaren. Leren wie jouw schepper is, wat zijn namen zijn, wat zijn eigenschappen zijn, wat zijn rechten zijn, wat zijn daden zijn, wat is de weg die naar hem leidt, wat zijn de wegen die van hem doen afdwalen. En deze kennis in de praktijk brengen. Want kennis vergaren is voor de meesten niet echt een, ja, althans de Salafische studenten, niet echt een probleem. Maar deze kennis in praktijk toepassen, dat is wel echt een probleem. Dat is echt een probleem zoals we zullen zien. Ja, dat je echt, zoals ik zei, als je gelooft in Allah ta'ala, en bidt hem alleen, gelooft in zijn profeet sallallahu alaihi wasallam. Nou ja, je volgt zijn geboden, zijn verboden, enzovoort. Je bidt 5 gebeden, minimaal. En als je hajj kan verrichten, dat doe je. Je vast Ramadan, je geeft zakat. Nou, je slaat je ogen neer, en noem maar op. Nou, ook, je probeert altijd om je inkomen, je geld, dat het halal binnenkomt. En je gaat met mensen om, overeenkomstig. En wat in de Koran staat, en het sunnah. Als je dat allemaal doet, als je dus het tawhid
als het waar, waar maakt, nou, dan heb je een recht op Allah Ta'ala. En dat recht is niet verplicht voor Allah Ta'ala, maar dat recht, dat is een gunst van hem. Want niemand verplicht iets aan Allah Ta'ala. Maar hij heeft dat recht aan zichzelf verplicht. Dat wanneer zijn dienaar tawhid waar maakt, dan heeft hij een recht voor zichzelf verplicht gesteld dat hij hem niet zal straffen. En dat is in de woorden van Allah, van Rasul sallallahu alaihi wa sallam, radiallahu anhu, waarin hij zegt: Haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhibahum. Uiteraard, deze hadith, islam, maar draait wel om twee hoofdthema's. En dat is Haqqullahi ala al-ibad, dat is dat ze hem alleen aanbidden en geen afgoderij plegen. En Haqqul ibadi ala Allah, als ze dat doen. Het is alsof er Rasool sallallahu alaihi wasallam vertrokken is vanuit de woorden van Allah Ta'ala, waarin hij zegt, Allah Ta'ala zegt: Ma yaf'alu Allah bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allah shakiran 'alima. Ma yaf'alu Allah bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allah shakiran 'alima. Wat betekent: waarom zou Allah u of jullie straffen als jullie dankbaar zijn en geloven? Dat zijn twee dingen. Geloven, dat is die, ja, ook heeft verband met de quwwa al-ilmiyya. En dankbaar zijn. En dankbaar zijn, hoe kun je Allah Ta'ala dankbaar zijn? Door die kennis ten uitvoer te brengen in de praktijk. En dat zijn twee dingen. Allah Ta'ala, nogmaals, hij heeft alles voor ons gemaakt. Alles voor ons dienstbaar gemaakt. Het enige wat hij van ons wil, is hem alleen aanbidden. En geen afgoden aanbidden, in welk vorm dan ook. Dus je hebt, ja, iets wat met ilm te maken heeft en iets wat daden te maken heeft. En nou, uiteraard, het is makkelijk om te zeggen: Haqqullahi ala al-ibad en ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Dat is heel makkelijk, dat kan iedereen zeggen. Iedereen zeggen, maar ook werkelijk in de praktijk brengen, ja, dat is maar, ja, dat doen maar weinigen. Wat betekent, je moet echt gaan zweten om kennis te vergaren. Ja, tegenwoordig is het, alhamdulillah, tegenwoordig is het makkelijker geworden wat dat betreft. Kijk, alhamdulillah, mashayikh komen naar ons. He? En er zijn ook veel van die moderne communicatiemiddelen. Nou, je zit gewoon thuis en voor je, ja, je hoort gewoon sheikh, alsof je gewoon bij hem bent. Dus dat is wel een grote ni'ma waarvoor we Allah Ta'ala dankbaar zijn. Maar toch zien we dat de meeste mensen niet bezig zijn daarmee. Ze zijn bezig met alles behalve met datgene waarmee ze bezig moeten zijn. Ze zijn bezig met fitna. Daar zijn ze mee bezig. En hun shuyukh, de shuyukh van de meeste mensen, zijn gewoon shuyukh en fitna. Dat is een feit, werkelijkheid. Dus het is niet echt makkelijk. Want ja, als ik een vergelijking mag maken, bijvoorbeeld als ik zeg, nou ja, 1 miljard euro. Nou, kun je dat zeggen? 1 miljard euro, dat kan iedereen zeggen. Iedereen die kan praten, die kan dat zeggen. Maar 1 miljard euro krijgen of verdienen, dat is niet eenvoudig. Om zeg maar een vergelijking te maken, om je dichtbij te brengen. Het is makkelijk om te zeggen, la ilaha illallah.
Maar dat je dan ook werkelijk die la ilaha illallah waar maakt met de voorwaarden ervan, wat dat inhoudt, en daden verricht enzovoort, dat is niet eenvoudig. Moet Allah ta'ala dus volledig gehoorzamen. Dat betekent, je aanbidt Allah ta'ala constant, voortdurend. Je bent voortdurend bezig met aanbidding van Allah ta'ala. Of je bent kennis aan het vergaren, of je bent bezig met goede daden. Eén van de twee. Anders niet. Voortdurend en constant. Nou, en dat is eigenlijk waar het om gaat. En dat is ook wat hier in de hadith staat. En ook eigenlijk de hele Koran vinden we ook in de woorden van Allah ta'ala. قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Dat is de Koran in dat vers. En ook de Sunnah. قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ. Uiteraard, want ze hebben gezegd, van alles en nog wat gezegd. En ze hebben dingen gevraagd. Die geen enkel mens kan doen. Nou, dan vragen ze van hem. Hij zegt, ik ben Bashar. Zoals jullie. Nou, het verschil tussen jullie en ik. Zegt er van zoals zelf. En mij wordt geopenbaard. Maar ik ben Bashar. Dus waarom vragen jullie dingen die een Bashar niet kan? قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ. Zeg, ik ben slechts een mens zoals jullie. يُوحَى إِلَيَّ. Dat is het verschil. En mij wordt geopenbaard. يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ. Dat jullie God één is. Ja, dat jullie God slechts één is. إِلَهٌ وَاحِدٌ. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ. Wie dan de ontmoeting van Allah ta'ala wenst, sommigen hebben geïnterpreteerd met de ontmoeting van Allah ta'ala vreest. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Laat hij dan een goede daad verrichten. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Voor ta'kid. En laat hij dan geen andere goden aanbidden met Allah ta'ala. We kunnen zeggen, beste broeders, dat het eigenlijk waarom het om gaat is, dat zijn drie dingen. Allah ta'ala alleen aanbidden. Nou, als je dat doet, dan heb je als resultaat as-sa'ada, het geluk. Het absoluut geluk wat bereikbaar is in dat nabijleven. En ook het absoluut geluk, uiteraard, in het hiernamaals. Dus heel eenvoudig samengevat, daar gaat het eigenlijk om. En zoals de Sha'ir heeft gezegd: وَلَمْ أَكْتَسِبْ عِلْمًا فَمَا ذَاكَ مِنْ عُمُرِي إِذَا مَرَّ بِي يَوْمٌ وَلَمْ أَسْتَفِدْ هُدَى. Dus als de Sha'ir zegt. Als een moment, een moment, een dag van mijn leven voorbij gaat en daarin heb ik geen kennis verkregen en geen ilm en geen daad, ja, dan dat is een dag niet geleefd. Dat is een dag niet geleefd. Dus een dag wat je door hebt gebracht in iets anders dan aanbidding van Allah ta'ala, is een dag niet geleefd. Want wij zijn niets anders dan dagen, uren, momenten. Dat zijn wij. En elk moment dat voorbij gaat waarin je Allah ta'ala niet hebt aanbidden, is een verloren moment. Hier zeggen ze een dag niet gelachen. Het is een dag niet geleefd. Alsof het leven een lachertje is. Het leven is geen lachertje. Het leven is serieus. Je mag lachen. Dat wel. Maar niet te veel. Zoals de Rasool heeft gezegd.
ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Lach niet te veel, want te veel lachen doodt het hart. Ja. En Allah Ta'ala heeft ook gezegd, subhanahu wa ta'ala, als het gaat om deze haq en ook om ons haq tegenover hem. وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Wat betekent, als Allah Ta'ala de mensen vanwege hun doel, hun onrecht, zou straffen, dan zou hij geen enkel mens levend op de aarde laten. Dus zo erg is het met ons. Dom gewoon. Maar Allah Ta'ala is, zoals jullie weten, een van zijn namen is Al-Halim. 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 Dat betekent, hij straft niet meteen. Hij geeft je de kans. Hij geeft je de kans om toba te doen. Hij geeft je de tijd, zolang de dood niet gekomen is. En zolang een van de grootste tekenen niet verschenen is, heb je nog tijd om toba te doen. Maar als je sterft als een kafir of als een mushrik, dan heb je jezelf onrecht aan gedaan. En dan wacht je gewoon een naar. Wal-iyadu billah. Ook zegt Allah Ta'ala, وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. Hetzelfde betekent, als Allah Ta'ala de mensen zou straffen met datgene wat ze doen, dan zou hij geen één achter, geen één levend laten. Trouwens, hier een opmerking. Wat merken jullie hier? وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ. Wie wil het hier ooit zeggen? Bij wie gaat er een lichtje branden? Dus, daarbij is, dat zijn, mensen. Wat betekent daarbij dus? Bewegend wezens. وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ. En ook, وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Dus dabba betekent bewegend wezen. Dat is de algemene betekenis van dabba. Maar wat is de specifieke betekenis van dabba? Nou, hayawan. Dus hayawan, beesten. Nou, we zien dat een van de bekende, die beter, om het zo maar te noemen, op het gebied van de islam, in Jansen, dat hij dabben, velens en wetens, ik weet niet of hij inderdaad onwetend is, dat kan, weet ik niet. Maar misschien weet hij wel beter, maar hij doet het gewoon opzettelijk, dat is nog erger. Hij heeft zelfs een boek geschreven volgens mij, waarin hij beschuldigt dat de moslims, of de islam, de christenen en de joden varkens en apen noemt. En hij haalt ook een vers uit de Koran. Inna sharra dawabi 'inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. En hij vertaalt hier het dawab, hij zegt hier, Allah Ta'ala noemt al kuffar beesten op basis van ayah. Maar inna sharra dawabi betekent de ergste van de leven bewegende wezens, dat zijn degenen die niet geloven.
En natuurlijk, als mensen die niet geloven dat horen, ja, dan denken ze van hoe? Maar als je gewoon een discussie met hem voert, een logische discussie, gewoon man tegen man, laten we zeggen een dialoog, of een duoloog, want een dialoog is geen man tegen man, maar doet er niet toe. En je gaat gewoon de geschiedenis, je gaat terug in de geschiedenis aan wat mensen eigenlijk, wat ze gedaan hebben in dat leven, ja, dan zullen ze erkennen dat velen werkelijk de ergste van de bewegende wezens waren. Dat hoeft niet. Je hoeft niet verder, je hoeft niet lang terug te gaan. Dat ga je gewoon wat we weten. Denk aan Hitler. Denk aan Karadzic, of hoe heet die? En Mladic. Denk aan, hoe heet die, Stalin. Stalin, maar denk ook in de Afrikaanse landen. Waarbij veel mensen zelfs mensen opaten en noem maar op. Nou, de beesten, laten we zeggen, de wilde beesten, doen dat met elkaar? Nee. Dus inderdaad, wanneer mensen niet geloven dat ze afgerekend zullen worden, dan zijn ze tot erg dingen. En je hoeft niet, nogmaals, je hoeft niet helemaal terug te gaan. Je hoeft niet terug te gaan naar de Romeinen, wat de Romeinen hebben gedaan. En heel velen zijn trots op Romeins cultuur. Ja, ze hebben wel veel dingen inderdaad goeds gebracht, maar ook verschrikkelijke dingen. Ze hadden heel veel slaven. Nou, en die haalden zich gewoon van Roma, Mussolini, wie wil wat. En dan die slaven, die laten weer met elkaar vechten. En dan sturen ze een leeuw op hen af. De rest zat daar gewoon, dus de Italianen, want dat zijn de Romeinen, en die klapten dan. Dat is toch beestachtig. Nou. Dus ik wil hier aangeven, ja, deze man, die, of hij weet niet waar hij het over heeft. Want natuurlijk, dat boek wat hij geschreven heeft, van dat moslims en de islam, christen, joden, apen en christen noemt, hij haalt het uit een aantal versen. Dat klopt helemaal niet wat hij zegt. Ja, want een van die Joodse stammen in het verleden was een dorp en zo, Karja. Maar ik moet afronden, denk ik. Die had het verbond van Allah ta'ala geschonden. En hij heeft hen veranderd in apen. Maar die hebben geen nakomelingen gehad. Ze zijn uitgestorven. Ze zijn uitgestorven. En we weten ook dat sommige volgelingen van Isa alayhi salam, die tegen hem hebben gezegd van vraag u hier om Ma'ida, jullie waren gedekte tafelen, neer te zenden. En Isa alayhi salam, en dat zullen we geloven, en Isa alayhi salam heeft haar gewaarschuwd, als je dat doet, dan word je wel gestraft. Hard. En sommige van hen hebben toch niet, ze hebben toch niet geloofd in Isa. En ze zijn veranderd in varkens. Dat weten we. Maar die varkens, hebben ze nakomelingen gehad? Nee, waarom niet? Wie weet dat? En die apen, hebben ze nakomelingen gehad? Nee, waarom niet? Wie weet het? Nee? Hoe? Want alleen hun die straffen. Ja, maar dat is geen bewijs. Aanbidden. Ja, dat is nog geen bewijs. Nee, we willen bewijs over de Koran of de Sunna. Zijn opgegeten. Ja? Zijn opgegeten? Nee, ze zijn niet opgegeten. Nee. Ze zijn uitgestorven, ja. Maar waarom weet je meer? Al-Hadith, beste broeders. Hadith. Gewoon Hadith sahih. Al-Rasool sallam zegt, als Allah ta'ala iemand of een volk verandert in een ander soort, dan krijgt hij geen nakomelingen. Sterft hij uit. Dus alles wat deze man zegt hierover, is of leugen, of een gevolg van zijn onwetendheid. En dan zeggen we ook tegen hem, meneer Jansen, hou u bezig met datgene wat u weet, en laat datgene wat u niet weet aan anderen over. Of misschien zeg ik, haal ik hier een uitspraak van
Wittgenstein, een man die hij waarschijnlijk ook hoog acht. Nou, die heeft gezegd, over datgene waar niet gesproken kan worden, moet men zwijgen. Dus doe dat alsjeblieft. Dat is beter voor u en voor onze tijd en voor uw tijd. Nou, ja, ik ga het hier afronden, inshallah ta'ala. Khulasat al-kalam, beste broeders. Samengevat, gaat om drie dingen. Tawhidullah ta'ala, dat is één. Dus dat je Allah ta'ala kent, hem alleen aanbidt. En als je die twee dingen, en dat, hoe noemen we dat ook alweer? Welke krachten zijn dat? De twee krachten? Kenniskracht en daadkracht. Daar gaat het om. Als je die twee dingen, hoe groot en sterk deze twee dingen zijn, hoe sterk ook je imaan is en hoe hoger je ook komt, het resultaat is dan geluk in het leven. Wat er ook met je gebeurt en in het namaals uiteraard het absoluut geluk van Allah ta'ala ons leiden. Amin. Alhamdulillah. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.